pretending you're shy. Just come on and dance, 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 dance. Only human. It's only human. Oh, yeah. Ja, als je er dan zo'n 40 kilometer op hebt zitten in die marathon, dan is er eigenlijk nog één hindernis die je moet ondernemen. En dat staat hier op het bord. Ja, het is wel duidelijk, dit is het hoogste punt van de kustmarathon. Vanaf hier is het alleen nog maar naar beneden. Maar ja, goed, naar beneden is eigenlijk ook best lastig als je aan het hardlopen bent. Omhoog, dat hoeft vanaf hier niet meer. Ja, misschien nog een heel klein beetje, maar eigenlijk niet. Kijk, hier worden mensen nog even verzorgd. Die laatste mensen die er nog aankomen, want het wordt hier wel erg rustig op de route. Gaat het hier nog steeds goed? Oh, hier gaat het prima. Ja? Ja hoor. En ja, dat wou ik zeggen, u heeft nog een uur voor die laatste 2 kilometer. We hebben nog een uur om het te halen en ruim binnen de tijd. Ja. En waarom loopt u hem? Omdat ik op zo'n lijstje sta van alle uitlopers. Oh ja, want u doet hem altijd. Ik heb hem altijd nog gelopen. Oh, waarom? Ja, waarom? Omdat het zo leuk is. Ja? Ja, het is echt heel leuk om te doen. Maar u heeft hem best altijd gelopen. Ik heb hem altijd nog gelopen. Ja. En Dus. ja, wat maakt het dan zo leuk? Ja, gewoon heel de belevenis. Ja? Zo lekker in de vrije natuur lopen. Maar waar komt u vandaan? Goes. Oké, dus het is ook uw eigen Zeeland. Het is ook een beetje Zeeland natuurlijk. Kijk. Dus wat dat betreft is het heel leuk. Nou, fantastisch. En ga nog even die laatste 2 kilometer, want als wij nog heel lang praten, dan bent u niet op tijd binnen. Dan moet deze editie staat niet op uw lijstje. Nee, dat klopt. Dus dan, dat is heel erg. Ja, goed, zet hem nog even op. Herman uit Goes is onderweg naar de finish. Nou, dan gaat hij ongetwijfeld halen. We zien hem straks hier voorbij komen. Ik sta boven op de dijk bij de beroemde tegels. Iedere winnaar, mannelijk en vrouwelijk, krijgt hier een tegel. We zien hier 2016 Tim Pleiten. 2:36:12 was toen de tijd. Ja, die heeft hem dus al gewonnen. Hij krijgt er binnenkort hier ongetwijfeld weer een bij. Ja, de mensen die nu gaan binnenkomen, die krijgen geen tegel. Maar die krijgen wel een medaille straks zometeen. Een eeuwige roem natuurlijk, hè. Dat heb je sowieso verdiend. Zoals Leni met nummer 2300 hier voorbij komt. Mevrouw, mag ik u even wat vragen, hè? Nee? Oh. Nou, er zit hier een jongen. U heeft meegedaan, meneer. Ja, hoe was het? Kijk nou. Wouter de Boer heeft meegelopen. Ja. Hoe was het? Vreselijk. Vreselijk? Ja, ik heb overal pijn. Dus of het nou echt leuk was, dat weet ik niet. Het was de eerste en ik denk ook de laatste. Heb je niet genoten? Ja, onderweg uiteraard wel. Maar pauw, dat laatste stukje na die 35 kilometer was geen vreugdedans. Nee. We kennen elkaar, je bent een hele sportieve man. Ja, is dit heel wat anders dan de andere sporten die je normaal doet? Ja, ik ga weer suppen. Op wie sta je nu nog te wachten? Op Fred, mijn vernoot. Ja, dus Fred is met zijn maat onderweg. Alleen ja, dat gaat wat langzamer. Die hebben nog meer pijn en ja, we wachten even af. Hij doet nog wel mee, hè? Hij is niet uitgestapt. Als hij uit is gestapt, is het de rest van zijn leven pijn. Dus, hij heeft nog iets minder dan een uur om binnen te komen. Ik hoor net dat hij eraan komt. Dus de vlaggen gaan tevoorschijn gehaald worden. Loopt hij hier al boven de dijk? Ja, ik zie al een verbeterd gezichtje in een rood jasje. Ja, we zien hem in het rode jasje inderdaad hier in de verte aankomen. Ja, hij heeft er maar een klein stukje. De tempo is er wel een beetje uit, hè? Kom, brommers! Ja, dat tempo is er zeker uit. Nou, dan weten we ook meteen voor wie het spandoek hier rechts is. Fred en Luc. Hup, papa staat erop. Ze komen eraan. Ze zullen er blij mee zijn, denk ik. Ja, kijk, de vuistjes gaan de lucht in. Er wordt gejuicht. Fred en Luc. Ze gaan de finish hier halen in Zoutelanden. Nog een klein stukje. Aan het enthousiasme zal het niet liggen. Ze gaan ervan genieten, denk ik. Kijk, nog een dikke knuffel. Oh, kijk, nou heerlijk. Een beetje zweet over je heen. Nou, nog een onderbreking. Nog een knuffel. Fred, je moet doorlopen, want het is nog een klein stukje. Nou, ook zij gaan het halen. Fred en Luc op weg naar Zoutelanden. Ja, en dan net voor dat hoogste punt, nou wat zijn, een meter of 50. Dan wordt iedereen nog even warm onthaald om ze toch nog dat laatste zetje te geven. Eens even kijken met wie we hier van doen hebben. Hallo, u bent er maar druk mee? Nee hoor, nee? dat valt toch wel mee. Nee, de drukte hebben we gehad. Dat is tussen 3:30 en 4:30, dan is het hier een stroom van mensen. Maar toch, nu is het goed te doen, hè? Toch gaat u niet weg. U blijft staan tot de laatste voorbij is. Ja, tuurlijk. Je bent vrijwilliger totdat het afgelopen is, hè? En zelfs die laatste hebben de Thais. Die hebben het het meest nodig natuurlijk. Ja, dus daarom ook. Dus daar staan we ook voor. Hoeveel komen er nog, denkt u?
Ja, ik heb geen idee. Jullie komen van die kant. Ik heb ook geen idee. Nou, ik denk een stuk of 30. Dan is het wel een eindje op, denk ik. Ja, zou het dan op zijn? Want ze hebben nog 55 minuten. Ja, maar meestal is het naar het einde toe worden er steeds minder. En dan, Ja, gelukkig ook maar. Anders moest er heel veel uitgehaald worden nog. Nou, wij maken eigenlijk niet mee dat ze uitgehaald worden. Want als ze hier komen, dan is het nog 2 kilometer. Dus dan finishen ze vaak wel. Ja. Dus die zijn er allemaal al En uit. zijn er nou nog mensen voor wie u er echt staat? Echt nog bekenden? Er zijn heel veel bekenden van mij langsgekomen. Want ik loop zelf ook hard. En dus de eerste mensen die voor in de wedstrijd zaten, zit ik mee in de trainingsgroep. En verder is hier heel veel kennis. Waarom loopt u zelf niet mee? Omdat een marathon te ver is. Oh ja, dat vind ik een hele logische reden. Dat is precies de reden dat ik hier ook sta. Ja, daarom ook. Dus heel duidelijk, hè? Ja. Nou, heel goed. Wat u heeft, water is het, hè? Ik heb water, Ja, ja. daar zijn ze blij mee. Er valt hier ook nog cola en thee te halen voor mensen die dat willen. Ja, dat meestal nu zijn er veel mensen die ook wat anders willen, inderdaad. Het laatste zetje. Ja, ik hoop het voor ze. Ja, ik hoop het ook voor ze. Goed, aan de vrijwilligers zal het niet liggen, want die doen hier hartstikke hun best. Welcome to your life. There's no turning back. Even while we sleep, we will find you acting on your best behavior. Turn your back on Mother Nature. Everybody wants to rule the It's my own design. It's my own remorse. Help me to decide. Help me make the most of freedom and of pleasure. Nothing ever lasts forever. Everybody wants to There's a room where the light won't find you. Holding hands while the walls come tumbling down. When they do, I'll be right behind you. So glad we've almost made it. So sad they had to fade it. Everybody wants to Kilometer, dat zit erop voor de meeste lopers. Maar nog niet voor allemaal. Kijk, het is ook een beetje aan de natuur overgeleverd zijn hier natuurlijk. En vandaag valt het nog wel mee. De mensen die morgen gaan wandelen, die krijgen het waarschijnlijk zwaarder. Dus even kijken, wat komt hier aan? In het geel. Gaat het? Gaat het? Ja hoor, ik ga hem uitlopen. Dus, Wat is er allemaal onderweg gebeurd? nou, op zich niks bijzonders. Je bent een beetje een cadeautje geworden. Ja, klopt. Ik kreeg kramp en het lopen ging gewoon niet meer zo goed. En dan krijg je het koud. Even, u komt er wel doorheen nu? Ik kom er zeker doorheen. Zet hem op nog even dan. Kijk, ja, nou ja,
het wordt een soort cadeautje als je kramp onderweg hebt en je moet nog wat anders gaat doen. Maar 2 kilometer lopen, dat lukt wel. Eens even kijken wie komt daar in de verte nog aan. Eens even kijken of we daar nog naartoe kunnen. Die is nog hard aan het lopen, dat zie ik ze niet allemaal meer doen. Louise, hoe gaat het? Gaan we wel. Ja? Is nog een klein stukje. Kom goed. Ja hoor. Ik loop even een klein stukje mee hoor. Want je moet nog 2 kilometer hè? Nou dat moet wel lukken. Toch? Ja. Tuurlijk. Hier staan ze klaar met drinken. Kijk, stop. Lekker, dankjewel. Ja, dan is het toch even inhouden. Wie hebben we hier nog? Elsbeth, zet hem op. Nee, die had geen behoefte aan... Ja, ze heeft wel behoefte aan drinken. Heeft er nog wat meegenomen. Ja, en zo heeft iedereen nog even een oppepper op dat hoogste punt van de marathon. 2 kilometer voor het einde. Het begint hier steeds rustiger te worden bovenop de boulevard richting de Langstraat in Zoutelanden. Af en toe komen er nog wat lopers voorbij. Hier zien we met nummer 2287 Danique. Zet hem op Danique, nog een klein stukje. Nou, de tranen staan al in de ogen, maar ze heeft niet meer zoveel te gaan naar deze mannen. Die zien er nog zo fris uit. Die hebben nog energie over. Nog wat plukjes fans hier en daar. We zien hier de running group Runderground, als ik me niet vergis, uit Middelburg. Er staan enthousiaste mensen aan te moedigen. Zo te zien hebben 2 van hen deelgenomen. Ze zijn goed voorbereid, want op de grond staan een paar blikjes bier. Die hebben ze wel verdiend, denk ik. Dylan, mag ik jou wel even lastigvallen? Ja, natuurlijk. Je hebt een mooie huisgemaakte medaille om je nek. Ja, die is van mijn zoontje. Die is er net met mij over de finish meegelopen. En dit vind ik de mooiste van de 2. Dus dat snap je wel. Hoe was dat om dat laatste stukje met je zoontje te lopen? Ja, gewoon genieten. Ik bedoel, het was een hele mooie tocht vandaag. Het viel eigenlijk allemaal best wel mee naar mijn verwachting. En als je dan hand in hand met je zoontje over de finish kan komen. Krijg een mooie bos bloemen en 2 mooie medailles. Dus ik ben heel tevreden eigenlijk. Ik keek net naar je haar. Ik dacht dat je heel bezweet was, maar het is allemaal confetti. Ze hebben me hier ter plekke hier een beetje versierd van Runderground. Dat doen ze altijd, dus leuk. Jullie staan hier met een heel groepje met grote vlaggen. Runderground Running Group. Kun je eens uitleggen wat jullie voor club zijn? Wat zegt u nog een keer? Kun je eens uitleggen wat jullie voor club zijn als Running Group Runderground? Een loopgroep uit Middelburg met name. Er zijn ook wel mensen die ook buitenom Middelburg komen. En wij lopen 2 keer in de week samen gezellig hard. En daarnaast doen we mee aan leuke hardloopwedstrijden. En hij is de grote man erachter. En hij staat aan de andere kant. Martijn de Vries. Martijn, komt er nog iemand voor jullie loopgroep aan? Nee, wij zijn allemaal binnen, maar we wachten gewoon tot de laatste lopers binnen zijn. Ja. Dus tot een uur of 6 zijn we hier. Ja, ze hebben nog 50 minuten, ja, iets minder, 3 kwartier ongeveer. Lekker jong, goed hoor. Hoe laat verwacht je de laatste? Een gokje? Ja, 6 uur gaat het dicht. Dus ik hoop dat voor 6 allemaal binnen zijn. Je hebt zelf ook meegelopen? Ja, dat klopt. Ja. Een stuk sneller waarschijnlijk? Ja, wat is sneller, maar ik ben al inderdaad gedoucht en ik heb een biertje gedronken, dus dat is prima. Heb je genoten? Ja, heerlijk. Goed weer, veel publiek en lekker lopen, dus feestje. En nu nog even 3 kwartier klappen voor de laatste lopers. Ja. Want dat is het ermee. Die laatste lopers die kunnen heel goed de support gebruiken van de toeschouwers die hier langs de kant staan.
Want ja, ik zei het vanmiddag al, die eerste lopers die hebben het zwaar. Die hebben waarschijnlijk zere benen. Maar ja, die doen er een paar uur minder lang over dan die mensen die nu nog binnen moeten komen. Dus die hebben het gewoon zwaar. Die hebben zere benen en die hebben de komende dagen veel meer last dan die toppers. ZLM-team Jessica Maas uit Zoutelanden. Lekker naar huis lopen. Nog 3 kwartier en dan moet iedereen hier in Zoutelanden binnen zijn. En wat mij echt opvalt, als je kijkt hier naar de dijk. Vorig jaar was het volgens mij zo dat rond deze tijd het daar nog hartstikke druk was met allerlei lopers. Maar de meesten zijn volgens mij gewoon al binnen. Maar er zijn natuurlijk nog steeds mensen die binnenkomen en die bloemen krijgen. Zoals Jessica van het ZLM-team. En die wordt ook nog door de camera gevolgd natuurlijk. En ook Xavier Grijpsveert uit Staden. En nog een bloem erbij. En een kus erbij. Nou, wat wil je nog meer? Jessica, je hebt heel veel bloemen gekregen, hè? Hoe ging het? Ik heb het heel erg taai gehad. Ja? Maar ja, ik had het eigenlijk al bij de 18 kilometer. Ik zat eigenlijk al helemaal niet lekker in. En ik ging het strand op en ik ging al een beetje wandelen. En ik dacht, dat wordt nog een lange tocht. Maar goed, toch een beetje volhouden en maar doorgaan. En toen kwam er nog een vriendin van mij. Die kwam bij Domburg en die liep voor me dan. Als haas. Toen hoefde ik alleen maar te volgen. En dat ging goed. Dat helpt zo'n haas. Dat helpt, ja. Ja, ik heb het echt taai gehad. En heb je dan, overweeg je dan na 18 kilometer nog van om te stoppen of komt dat niet op? Nee, dat heb ik nooit gedacht. Ik dacht wel van het wordt een zware tocht, maar opgeven niet. Nee, er komt een volgende bloemenbrenger alweer. Hoi, mijn dochter. Hoi. Goed. Dus, heb je mij heel de tijd gevolgd? Van wie zijn al die bloemen? Van mijn man en van mijn schoonmoeder en van mijn dochter en van mijn zoon. Dus, en volgend jaar weer of was het 1 keer? Ik heb nu 3 keer gedaan. Ik zeg nog niks, ik beloof nog niks. Nee. Maar 3 keer is al heel wat, hè? Ja, precies. Goed gedaan. Jessica heeft de finish gehaald. De Meeuw is Zoutelanden, dus een thuiswedstrijd. Ja, wat zeg jij? Ik heb heel de tijd jou gevonden. Op tv gezien? Ja. Oh, wat leuk. Nou kijk, we hebben ook nog kijkers en die komen dan ook nog zelf naar de finish. Mocht u dat ook nog willen doen, moet je wel opschieten. We pakken deze mevrouw. Kim, pakken we nog even mee. 3 man sterk. Ja. Kim, goed gedaan. Hoe ging het? Eigenlijk slecht. Hoe kwam het? Mijn knie is halverwege ingetaped. Is dat onderweg gedaan? Ja. Wat had je? Gewoon pijn aan mijn knie. Gewoon alles deed pijn. Ik kon niet meer buigen. Ik kon niet meer... En ik heb alle trainingen gedaan. Nooit iets gehad. En nu dit. En hoe lukt het je dan toch om hier in Zoutelanden te komen? Ja. Ik kan wel janken. Maar je hebt het gehaald. Dankjewel. Gefeliciteerd. Kim is er en zij is ruim in de tijd. Maar het wordt natuurlijk wel steeds krapper nu. Ja, hier en daar wordt er niet aan sporten gedacht, maar gewoon lekker ontspannen in het zwembad gezeten. Maar voor de mensen die hier nog lopen, ja, daar is het echt voor afzien hoor. Nog 40 kilometer hebben ze erop zetten. Nog ruime 2 kilometer te gaan. En als je nu hier nog loopt, dan zit je echt in de achterhoede. Ik heb geen idee hoeveel mensen er nog komen, want zover ik kan kijken, zie ik toch hier en daar nog wel mensen aankomen. Dus even kijken, meneer heeft er nog flink tempo in. Gaat u het halen, meneer? Komt het goed? Ja, toch? Zat er wel. Heel goed. Eens even kijken, wie hebben we hier nog? Johan? Gaat het, Johan? Ja, nee. Nee. Nee, leg hem op. Te veel de dekjes moeten bezoeken in het begin. En buikkramp. Ja, weet je, dan raak je energie kwijt. Hè. Je raakt je groepje kwijt. Ik liep met 4:30 mee. Terug hard moeten werken om om bij de 5 uur aan te sluiten. Ja, dan komt de volgende dekje in beeld en dan, dan ga je het strand op en dan je energie kwijt. Het is afzien. Ja, nou ja, weet je, maar het is leuk, maar het lichaam wil gewoon niet meer de energie. Maar u heeft nog 40 minuten. Dus ga ik herhalen. Succes, hè? Dat gaat wel lukken. Zet hem op. Johan gaat richting finish. En hier bovenop de boulevard in Zoutelanden hebben mensen bijna die finish bereikt. Hè? Nog een klein stukje. Hier hebben we Joost. Zet hem op, Joost. Nog een klein stukje. Nou, het kan nog een klein lachje vanaf. En mooie plaatjes hier altijd. Hè? Zoutelanden, die zon die een beetje achter de wolken zit. Die enorme hoeveelheid vlaggen. Heel veel Zeeuwse vlaggen.
En ja, al die lopers die het nog zwaar hebben, maar die hier weten van nou, wij gaan het wel redden. Wij komen wel aan bij de finish in Zoutelanden. Wij gaan die kustmarathon afsluiten. Hallo jongens, komen jullie de bloemen voor mij brengen of zijn die voor iemand anders? Voor mijn moeder. Jouw moeder? Hoe heet jouw moeder? Marian. En waar wonen jullie? Goes. Goes. En heeft mama 42 kilometer gelopen? Voor het eerst. Voor het eerst. En hoe denk je dat ze het vond? Leuk, Leuk? maar heel vermoeiend. Ja, want... wat zeg je? En een beetje ver. Ja, dat denk ik ook. Dat mag je wel zeggen, van 42 kilometer. Maar ze krijgt zo meteen hele mooie bloemen van jullie. 4 bossen bloemen. Ja. En hebben jullie die speciaal zelf uitgezocht? Ja. En weten jullie wanneer mama komt? Nee. Dus je hebt geen idee waar ze is? Ja, zo rond een beetje 2-3 kilometer hier vandaan. Oh, dus dat gaat misschien nog wel even duren. Een 10 minuten of een kwartiertje. Ja. En wat gaan jullie dan roepen als mama zo meteen langskomt? Kom op, de laatste meters moet je nog. Ja, want als jullie hier naar de andere kant kijken, daar is de finishlijn, hè? Ja. Snel naar beneden. Jullie snel naar beneden, kunnen jullie ze nog een keer zien? Ja. Wat vind jij ervan dat mama dan een hele marathon heeft gelopen? Goed. Ja, vind je dat knap? En als mama nou over de streep komt, wat zeg je dan tegen haar? Goed gesteerd. Gefeliciteerd. Kijk, dat zal mama wel leuk vinden, denk ik. Gaan jullie ook de laatste paar meter met mama meerennen? Nee, dat denk ik niet. Dat zit er niet in, daar heb je geen zin in. Nee. En ik denk dat mama dat ook niet heel leuk gaat vinden. Nee, mama moet alleen over de finish kunnen komen en alleen op de foto staan, hè? En daar is papa. Oh, daar is papa. Kijk, papa is aan het filmen. Dag papa. Nou, die zal ook wel blij zijn als mama er weer is, hè, denk ik. Ja. En is mama nou veel weg geweest om te trainen? Ja, ze heeft aan de marathontrainingen meegedaan. Ja, dus dan moest ze urenlang lopen, hè? Ja. Dus vanaf nu heeft ze wel weer meer tijd voor jullie, denk ik. Ja. Ja, nou, kijk. Hartstikke mooi. Goed opletten, want straks komt ze voorbij. De mama, hoe heet die mama ook alweer? Marian. Marian uit Goes. De eerste marathon hier afgerond. 42 kilometer, 195 meter. Hier nog zo'n trotse finisher. Mark, nog een klein stukje. En dan krijgen die roos uit de handen van die twee dames die naast je lopen. We zijn in afwachting van de laatste. En het is nog maar even de vraag wie dat gaat zijn. Het zijn in ieder geval niet deze dames, want er zit nog geen bezemfiets, bezemwagen achter. Maar toch eens even kijken hoe het hier met ze gaat. Oh, die ben ik onderweg ook al een paar keer tegengekomen. Hoe gaat het bij jullie? Goed, en we gaan het redden ook. Ons doel was om binnen 6 uur binnen te komen en dat gaan we nu ook doen. Ja? Ja. En hoe houden jullie samen de moed er een beetje in? Gezellig praten over alles en nog wat, genieten van het uitzicht en gewoon gaan. Ja, jij? Ja, oh, je doet gewoon... Zij doet gewoon het woord. Heeft een van de twee al aan opgegeven gedachte dat de ander zei je moet echt door? Ja, nee. Opgeven Dat staat doen we niet niet. op het woordenboek. Nee, oh, dat gaat niet. Nee. Maar nou, ik wil de druk niet opvoeren. Nou, doe nou maar niet dan. Houd mijn mond. Ja. Tot bij de finish roepen ze nog. Ja, kijk, dan moet je toch een beetje gaan sprinten. 35 minuten. Het lijkt natuurlijk nog best wel een eind. Maar ja, je hebt er al 40 kilometer op zitten en je moet er nog 2,5. Dus met een gewoon looptempo, ja, zeg dat je 5 kilometer per uur loopt, heb je een half uurtje genoeg. Maar dan moet je toch wel eigenlijk boven dat normale wandeltempo blijven zitten. Eens even kijken, wie komt hier nog? Het zijn die laatste eenzame lopers. Maar het is toch natuurlijk wel de moeite waard om ze nog aan te moedigen. Oh, dat is weer zo'n uitloper. Die ze allemaal heeft gedaan. Gaat het nog? Ja hoor. Uw auto moet er nog in? Ja, zeker. Ja, goed. Ga maar snel door. Ja, het is wel van belang. Nee, ik wil het ook niet op mijn geweten hebben dat zometeen mensen helemaal niet meer aankomen door mijn schuld. Wie hebben we hier nog? Nou, daar is ook het tempo al flink uit. Oh, ik heb wel eens mensen soepeler zien lopen, maar... nou, nummer 349. Wie staat erop? Arie? Ja, volgens mij is het Arie. Arie, hoe gaat het? Zwaar, maar we komen er. Ja, we komen er. Ja, zeker. Het is nog dik een half uur. Ja, nou, dat moet lukken. Hier hebben ze nog wat te drinken voor u. Dat is altijd lekker. Ja, bent u er aan toe? Echt wel, ja. Ja, en aan de finish ook, denk ik. Ja. Nou, zet hem op. Arie gaat onderweg naar de finish. Ja, en kijk even mee hier. Het hele pad is leeg. Dus als je hier nu nog loopt, wordt het natuurlijk mentaal extra zwaar. Want je ziet gewoon echt geen andere lopers meer. Op te wachten, Vloemen.
Ik denk inderdaad, Michiel, dat de meesten hier al zijn. En ik zag net Richard over de finish komen. Die staat nu nog bij het hek. En die deed dat zo. Yes. Die juicht eigenlijk harder dan Tim Pleiten vanmiddag. En ik wil weten wat daarachter zit. Richard, goeiedag. Ik zag jou net over de finish lopen. Ik zag de winnaar vanmiddag juichen, maar jij kwam in de buurt. Oh jongens, wat een onderneming. Ja, geweldig. Zwaar, heftig, maar dan is het zo mooi als je dan hier binnenkomt. Ja, dan voel je je gewoon een winnaar. Ja, dat is echt heel gaaf. Maar iedereen die hier komt is natuurlijk ook gewoon een winnaar. Absoluut, absoluut. Hoe heb je het onderweg beleefd? Zwaar. Met name het strand, ondanks dat het hard zand was het heel zwaar. En na die tijd was het voor mij echt afzien. Ben jij een geoefend marathonloper? Of nee, dit was mijn eerste. Dus ik heb getraind tot 30 kilometer. Dus vanaf 30 was het... Overleven. Ja, echt geweldig. Super. Ja, en mensen die nog nooit een marathon hebben gelopen zoals ik en zoals jij tot gisteren of eigenlijk tot vandaag, die kunnen niet inschatten wat die laatste 10 kilometer, wat dat is, hè? Nee, absoluut niet. Het is emotie, het is mensen langs de kant die je aanmoedigen, dat de tranen je bijna in de ogen springen. Het gevoel van ik wil niet meer, ik stop. Het gevoel van ik ga gewoon door, ik stop niet. Het is gewoon zo'n rollercoaster van emoties achter elkaar. Ja, dat is niet te beschrijven. Het is geweldig. Het schiet door je hoofd, ik ga ermee ophouden af en toe. Af en toe denk je, weet je, dat red ik niet, ik stop ermee. En maar je doet het toch niet, je gaat gewoon door. Waar kom je vandaan zelf? Zwolle. Een eindje weg, waarom in Zeeland je eerste marathon? We komen hier elk jaar met de zomervakantie. Ja, dat is gewoon zo'n geweldige omgeving. Je hoort eigenlijk iedereen die hier gelopen heeft en die er meerdere gelopen heeft, dat dit gewoon de mooiste is. Dus ja, ik denk als ik dan eentje ga lopen, dan gaan we gewoon voor deze. Ja, hij is nu van de bucketlist af. Ja. Betekent dat ook dat je het nu nooit meer gaat doen? Vandaag niet meer. Ik ben wel bang dat ik verslaafd ben. Maar dat idee hardlopen lange afstanden vond ik altijd gaaf. Dus ik denk dat ik er nog wel een keer, maar voorlopig is het even genieten hiervan. Dus juichen bij de finish zal maar bijblijven, Richard. Mooi gedaan, gefeliciteerd met je prestatie. Trouwens, nog een tip voor de mensen die nu nog onderweg zijn? Ja, doorlopen. Ja, nou, dat is het eigenlijk ook gewoon. Doorlopen, want je hebt nog ongeveer een half uur. Ja, nog een half uur ongeveer. En hier komen ze nog één voor één voorbij, boven op de dijk. Het wordt al wat rustiger, maar de echte hardcore fans staan hier nog, hoor. Als we een beetje deze kant op kijken, staan er nog allemaal groepjes. Er staan natuurlijk nog op lopers te wachten die er nog aankomen. Met bosjes bloemen. Het lijkt wel een beetje een bruidsboeket, mevrouw. Ja, daar lijkt het wel een beetje op, hè? Het is het niet, denk ik. Nee, het is echt voor onze collega's. Wat staat erop? 19, de datum, 5 oktober. You did it. Ja, Terra en Elke. En nog veel meer collega's van onze school hebben meegelopen. Maar we wachten even op Terra en Elke. Wat voor wie is die bedoeld? Terra van Rooyen en Elke Bouw is onze collega's. Kijk, nou, die gaan het uitlopen als ze hier straks voorbij komen. We wachten het nog even af. Dan gaan ze zo ongetwijfeld zien. Tussen Haamstede en Zoutelanden. Dat heeft ook de volgende man gedaan. Nou, volgens mij is het einde in zicht. Ik weet het niet zeker. En tempo zit er ook niet heel erg meer in. Maar we gaan eens even kijken. Want hier achter dat bosje komt nu als het goed is een loper. Daarachter zit een wagen. En meestal betekent dat als die wagen hier langskomt dat we toch al een heel eind gehad hebben. Dat kunnen we meteen even vragen. Die staat daar nu weer stil. Even kijken. Waar zou die loper nou toch zijn gebleven? Oh, daar komt hij. Ja. Nou, dat zeggen, er moet er nog één komen. Want ik zag het net in de verte al gebeuren. Ja, nummer, wat is het? 641, 841. Probeer ik ook meteen even die naam eronder te lezen. Marius, Marinus, Marcus. Gaat het goed? Alles goed, dank je. Ja? Wunderbaar, 2,5. Super publiek. Wunderbaar, ik kan alles krijgen. Ja, die moet het tempo inhouden. Hierachter is die wagen. Ja, staat nu stil. Ik zie echt geen lopers meer aankomen. Dus ik vermoed dat Marcus de laatste is. Maar ik probeer het zo nog even te achterhalen bij die wagen die hierachter rijdt. I've been lost inside a million eyes. They don't see me, they don't know what it's like. Draining colors into black and white. No one's reading all the words that I write. Oh, feel the weight of the world in my bones. Try to swim but I'm sinking alone.
always falling in the deep unknown. Now I'm fighting with my hands up, hands up. Feel the bullets from your head rush, head rush. I can see you but I can't touch. Cause I feel numb. So infected with your bad blood. Keep on running till it blows up. All I wanted was a real love, but I feel numb. Silent voices to a distant crowd. I'm still singing, but there's no one around. I keep screaming till my lungs run out, but no one listens, no words coming out. Oh, feel the weight of the world in my bones. Try to swim but I'm sinking alone, always falling in the deep unknown. Now I'm fighting with my hands up. Feel the bullets from your head rush. I can see you but I can't touch. Cause I feel numb. So infected with your bad blood. Keep on running till it blows up. All I wanted was a real love, but I feel numb. Bones. Try to swim but I'm sinking alone, always falling in the deep unknown. 80 deelnemers verwachten we nog hier in Zoutelanden. En als die er zijn, dan is iedereen binnen. En wat ik net zag, ja, ze staat er nog, is dat Brenda Wiesner binnenkwam uit Vlissingen. En de nummer 3 van vandaag bij de mannen is Ralf Wiesner uit Vlissingen. Dus dan ben ik benieuwd of dat nou familie is. Dus dat gaan we eens even vragen. Ik heb geen idee of het zo is, anders is het wel heel toevallig. Maar ze staat hier met een bos bloemen. Brenda, ik zag Brenda Wiesner, familie van de nummer 3 van vandaag, of niet? Ja, aangetrouwd. Ja. Getrouwd? Aangetrouwd. Ja. Hey, dan is het een succesvolle dag voor de familie Wiesner. Ja, zeker. Ja. Hoe ging het bij jou? Want je hebt er iets langer over gedaan dan Ralf, maar mag geen naam hebben, hè? Nee. Ja, de eerste 25 ging echt heel goed. Daarna was het echt wel al een beetje opgedroogd. En dan is het gedacht aan het halve litertje dat je de race houdt? Dat wist ik niet dat die zou komen. Heb je al vaker meegedaan? Nee, eerste keer. Sleuren dan aan de kop. En ja, wil eventjes weten hoe onderweg nog aan uitstappen gedacht? Waar ging het dan uiteindelijk toch fout? Nee, dat niet. Nee, maar je hebt zo'n punt en dan denk je, ik ga gewoon door. En, nou vinden wij hier aan de finish iedereen die het haalt een even grote winnaar. Dus of je nou derde bij de mannen wordt of om 5:30 binnenkomt. Maakt niet uit. Geniet ervan, hè? Dankjewel. Kijk eens aan, de familie Wiesner, derde plaats bij de mannen en een halve liter bier bij de vrouwen. Deze meneer komt heel nonchalant over de finish. Heb je ook een rugnummer of niet? Hè? Français? Nou, dat spreek ik niet het best. English? Nee. Nou ja, maar Frans, ja sorry. Ik had beter mijn best moeten doen vroeger op de HAVO. Ja, een petit peu kan ik het. Maar wie heel goed Frans kan, weet ik toevallig, is Remy Opperdeer. Dus volgende keer even van plaats wisselen, Remy. Ik heb hier wat mensen gelopen. Dag mevrouw. U heet Marianne? Ja, dat klopt. Ja. Nog een klein stukje. Ja, die gaan we ook nog halen. Hè? Nee, natuurlijk. Want kijk, daar is de finish al, hè, als je naar beneden kijkt. Ja, daar staan de fans al. Oh, beneden staan al fans, zie ik. Er wordt druk nu gezwaaid. Even terugzwaaien. Is dit de eerste keer? Ja, klopt. Ja. Volgend jaar weer? Nou, zeg nooit, maar niet. Misschien volgende week, denk ik te vragen. Ja, inderdaad, ja. Heeft u wel genoten? Ja, prachtig. Ik heb een hele goede hulp gehad. Daardoor heb ik het gehaald. 2 persoonlijke hazen. Ja, nee, 2 nog. 4 mannen, dus ja, ik mag niet klagen. U heeft geen zuchtje wind gevoeld vandaag. Nee, klopt. Ze hebben het keurig gedaan voor me. Geniet ervan. Ze gaat nog een klein stukje hier 100 meter verder. Dan ga je zo naar beneden, een klein trapje af, de Langstraat in. Ja, en dan is het alleen maar juichen voor al die mensen. Want daar hebben ze de kustmarathon erop zitten.
Ja, je loopt hier met prachtige uitzichten. Natuurlijk langs de Zeeuwse kust. Maar of je daar nog oog voor hebt op het moment dat je echt binnen moet gaan komen. Want ja, dat is nu toch wel echt aan de orde. Mensen die hier zijn hebben nog zo'n 25 minuten. Nog ruim 2 kilometer. Dus dan moet je toch echt je best gaan doen. Hierachter, daar lopen er nog een paar. Ik heb net gezegd dat Marcus de laatste was. Dat was niet zo. Want er loopt nog een man of 3. Ik begreep dat de organisatie al tegen Ede had gezegd. Je komt niet meer binnen, je kan beter stoppen. Die heeft er toch nog weer even wat peper in zijn reet. En die is nog opnieuw gaan sprinten. Ik weet niet of dat deze is. Kijk, daar komt weer een wagen aan in de verte. Ik vermoed dat dat dan toch wel echt de laatste is. We gaan nog eens even kijken hoor. Bij wie zijn we hier? Nummer 345. Ando. Ando, hoe gaat het? Prima. Je zit wel in de achterhoede. Ja, weet ik. Maar dat was ook de bedoeling. En gaat het nog lukken zo? Oh, dat was de bedoeling? Ja. Waarom? Ik heb van begin af aan gewandeld. Ja. Ik heb alleen gewandeld. Ik heb niet hard gelopen. Nee. Maar u dacht... Morgen regent het, dus dan beter nu lopen. Ja, dat is ook slim. Maar goed, hoe zeg je dat? U was het niet denk ik van plan om als allerlaatste binnen te komen, Nee, toch? maar lopen er nog een paar achter me. Ja, dat is waar. Zet hem nog even op. Nou, en een van die mensen die daar nog achteraan komt, die zien we nu ook meteen. Ik weet niet of het er nog heel veel zijn. Dus even kijken. Hoe gaat het? Nou, als ik doordribbel, heren. Ja, dan haalt u het nog, denk ik. Doe even een heel klein sprintje met u mee. Ja, helemaal goed. Want u moet nog eigenlijk een ruime 2 kilometer. Ja. Daar heeft u nog zo'n 20 minuten voor. Ja, dat gaat wel lukken. Dat denk ik ook. En ik heb dit jaar op een hele andere manier getraind. Ik heb geen lange afstanden gelopen. Ik heb op de methode hoogstens 14 kilometer. Oh. Dus ik vind het zeer verrassend dat ik zelfs waarschijnlijk eerder binnenkom als de vorige keer. Oh. Voor tijd dus. U was vorige keer ook vrij aan de late kant. Ik was een van de laatste. Nou, zet hem nog even op dan. Ja, ik geef het je te doen hoor. En mevrouw zegt dus dat het nu eigenlijk nog beter gaat dan de vorige keer. Dat zegt ook wel wat natuurlijk hoe het de vorige keer ging. Maar ze gaat het nu ongetwijfeld goed doen. Eens even kijken hoe ver we zijn. Of daar in de verte nog een eenzame loper aankomt. Ja, dat is wel zo, maar dat is gewoon een toerist geloof ik die hier een wandelingetje over de duinen maakt. Ik denk dat het hier even klaar is. En ik weet niet of mevrouw nu de allerlaatste was. Maar anders kom ik sowieso nog even bij je terug. Dímelo, Fonsi. La noche está tan perfecta que bien te ves. Oh, ese vestido corto te queda bien. Oh, tú sabes que eres mi morena. De todas tú eres la primera. Yo a ti te llevo a donde quiera. Todo lo hacemos a tu manera. Yeah. Así que date la vuelta, mami. Mensen lopen hier naar de finish. Niet alleen voor die medaille natuurlijk. En voor het voldoen van die marathon. Maar ook voor dit ding. Kijk, een vlaggetje. Die krijgen ze zo meteen als ze hier beneden het bochtje omgaan en de Langstraat inlopen. En dat is een heel mooi aandenken. Ik weet dat bij heel veel hardlopers er thuis één in de slaapkamer of de rommelkamer of sommigen in de woonkamer hangt. Omdat ze die zo leuk vinden en veel goede herinneringen met zich meebrengt. Hier staat nog een fan. Meneer, mag ik even bij u komen staan? Mag ik even bij u komen staan? Ich verstehe Sie nicht. Ah, ich bin Deutsch. Ja, genau. Warten Sie auf deine Frau, oder? Nein, auf einen Freund. Der läuft seinen ersten Marathon. Das ist der erste Und Marathon. ich glaube, er braucht ganz schön lang, aber er wird ankommen. Oh, hat noch 23 Minuten. Er schafft es, ich bin sicher. Kein Problem? Kein Problem. Haben Sie ihn jetzt gesehen? Nee, er war falsch. Oh. Ich habe eine Weste gesehen, eine gelbe Weste, aber es ist der falsche. Oh, de meneer dacht van, nou, daar komt mijn vriend aan, maar dat was hem niet. Was ist Ihre Name? Manfred. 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 Und ist hier auf der Ferien, oder? Wir machen Ferien in Frauenpolder und in Ostkapelle. Wir sind 3 Paare. Okay, veel Spaß. Dankeschön. Oké, nou mijn Duits is ook niet meer wat het nooit geweest is. Maar nog 23 minuten heeft zijn vriend Manfred om die marathon te finishen. Meneer is vol vertrouwen. Hij ziet hem nog niet. Dus hij zal toch een beetje snelheid gaan moeten maken. Maar goed, ja, het zou een mooi ding zijn om tijdens de vakanties te doen. Hè? En dat is ook typisch iets
wat bij de kustmarathon hoort natuurlijk. We hebben het al gehoord, mensen uit heel Nederland, België, Duitsers, veel nationaliteiten zijn er altijd. Frans ook onder andere, die hier meedoen aan de kustmarathon. Ja, en zo kan je mooi een weekendje weg in Zeeland combineren met spierpijn oplopen en 42 kilometer hardlopen. Zou je kunnen denken natuurlijk. Ik kijk even achter me of er toevallig nog iemand aankomt. Ik zie allemaal wandelaars, maar hardlopers niet. Ja, het wordt er natuurlijk steeds minder, hè. We hebben het al. Oh, u wilt een vlag? Ja hoor, natuurlijk. Voor die kleine jongen. Veel plezier ermee. Veel spaas. Denk ik dat ze het uitspreken. Maar weer een jongetje, gelukkig met zo'n mooi vlaggetje, gaat ongetwijfeld mee terug naar Duitsland. Ja, nu is het einde toch wel echt in zicht hoor. Op het 40 kilometer punt dan. Hè. Nog lang niet bij de finish natuurlijk. En ik geef het je nog te doen hoor. Als je in die 20 minuten, de kleine 20 minuten die marathon nog duurt, nog binnen moet komen. Er komt nog een groepje aan zelfs. Dat is een soort bus, zoals je dat bij het wielrennen zou noemen. En daarvoor rent nog nummer 1307. Manfried, alles goed? Alles goed. Ja? Ja, succes hè? Kijk, die gaat het nog. Ja, kijk, die houdt de moed er nog wel in. Ja, en dan dat laatste groep. Ja, wil je toch ook niet, hè? Dat je de hele tijd zo'n bezemwagen achter je aan hebt rijden. Dat lijkt me nou niet echt een hele fijne gedachte. Want ja, op het moment dat die hier voorbij rijdt, dan is het over en uit. Ze komen er bijna aan, hoor. Ze gaan hier. Ja, ze hebben wel prachtig uitzicht met zo'n enorm zeeschip wat hier net nog voorbij komt. Ik heb alleen echt geen idee of ze dat nog zien. De bezemfiets. Nou, die zit er. De gebruikelijke wagens die daarachter rijden, die zijn er ook. Ja, we gaan zo meteen naar dat clubje met laatste lopers hier. Ja, daar komen ze al. Oh. Ja, die moeten echt nog even gaan doorzetten. Dat is 1, 2. Ja, ik weet niet wie er allemaal nog bij horen. Maar sommigen hebben er nog tempo in, anderen helemaal niet. Oh, ik geef het je echt te doen hoor. Daar komen ze. Nou, eens even kijken. Wie zijn het? Patricia. Patricia, gaat het nog goed? Ja, gaat goed. Ja? Ga je hem uit... Nee, niet stoppen hoor. Je moet wel door. Ja, ik ga door. Ja. Ga je het nog halen? Ja, ik hoop het. Ik hoop het ook. Ja, oké. Ze bieden je daar nog wat drinken aan. Succes. Ja, oh, wie hebben we hier nog? Madeleine. Je bent dood? Nee, je loopt nog. Ik heb geen lampje meer, ik heb geen batterijtje meer. Ja, het moet nog een heel klein beetje. We moeten het doen, hè? Op de reserve. Als we het niet doen, dat moet. Ja, het moet echt. Moet. Waarom doet u mee? Om in vorm te blijven, om gezond te blijven. Ja. En het is gewoon het genieten van de zee. Ja, dat lukt wel, denk ik. Ja, dat moet lukken. Krijgt u er nog wat van mee of bent u alleen nog maar op het pad gefocust? Nee, ik krijg er nog van alles mee. Want ik geniet van de wind, ik geniet van de branding. Ik geniet gewoon van alles. Nou, voor iemand die net zei dat ze dood was, geniet ze nog genoeg. Ja, dat wel, hè. En als ik het niet in mijn tijd haal, vind ik het ook niet erg. Maar dan heb ik het meegedaan. Nou, ik zou zeggen, succes. En wie krijgen we hier nog? Chantal. Chantal is er, pas op Joey, de cameraman. Chantal, gaat het lukken? Ja hoor, het kopje gaat goed. Ja. En in de benen? Ja, natuurlijk doet pijn hè. Hoe is het om achteraan te lopen? Geeft er niet? Nee? Nee. Nou ja, ik dacht het is misschien niet zo fijn als je constant opgejaagd wordt door die bezemfiets. Ja, nu even, maar ik zeg gewoon dat hij zo weg moet. Oh ja, je stuurt hem gewoon weg. Geef ik hem gewoon een kratje bier. Of drinken? Nee, ik hoef niks. Nee. Het is nog... Ja. Het is nog 2 kilometer. Ja. En vanaf hier alleen nog maar naar beneden. Ja, dat is hoeveel marathons loopt u? Dit is mijn eerste. Oh ja, en dan is ook met... Oh, pas op. Ja. Gaat het? Ja hoor. Ziet de kramp erin? Nee. Kramp heb ik niet gehad, gelukkig. Nee, ik heb goed voor mezelf gezorgd. Ja. Maar het is de eerste, maar nog niet meteen de laatste, begrijp ik zo. Nee. Heeft de smaak te pakken? Ja, volgend jaar weer hoor. Ja. Nou, zet hem op. Het is nog 2 kilometer. Gaan we doen. Chantal, het is de allerlaatste in de kustmarathon 2019. Ik krijg er gewoon een loopneus van. Ze moet nog 2 kilometer, maar als ze dat haalt in een kwartier, dan heeft iedereen het gered. Hier op haar wachten. Ja. Ik hoop dat ze op tijd is. Ah, we zullen hier op haar wachten. Het is de vraag of ze het gaat halen. Ik word wel eens getipt hier ook langs de lijn. En die meneer daar, die zei dat deze mevrouw een leuk verhaal had. Dus dat wil ik wel graag weten. Wie bent u? Ik ben Esther van Heijden. En waar komt u vandaan? Uit Tilburg. Oké. En wat is het verhaal dat voor u bij deze marathon past? Nou, ik liep er vandaag voor de tweede keer en ik heb gewoon binnen een half uur sneller gehaald. Ik ben helemaal blij.
Want hoeveel was de tijd en wat is de tijd nu? Ja, vorig jaar 5 uur, 57, 45 en nou een half uur. Ja, ik weet niet precies, maar een half uur, ja, in ieder geval een half uur voor de finish. Ja, want je dacht dat wordt weer een strijd om er voor 6 uur binnen te zijn. Nou ja, ik had gehoopt als ik er 5 voor 6 zou zijn, 10 voor 6, zou het al fantastisch zijn. Maar ja, maar de omstandigheden zijn ook zo fantastisch. Ja. En veel mensen die lopen hem in zo'n 4, 5 uur. Maar jij geniet er eigenlijk nog veel meer van dan, hè? Ik heb nergens last van. Het strand lag er prima bij. Zoveel mensen aan de kant. Dus helemaal blij. Ja, en volgend jaar weer? Ja, zeker. En dan weer een half uur sneller, hè? Ja, nou, ik ben nou wel heel blij. Maar de omstandigheden zijn dit jaar ook echt wel heel bijzonder. Nou, mooie prestatie. Dus ja, geniet ervan. Zeker blij, dank je. Net hoorden we Chantal bij Michiel van der Velde, maar er komen natuurlijk nog meer. Kijk eens wat een emoties hier. Samen over de finish en weer terug, want voor de foto moet je nog een keer terug. En daar zijn ze. Volgens mij hebben ze ook een flesje champagne. Ik weet niet of dat voor hun is. En bloemen en nog meer bloemen en nog meer bloemen en nog meer bloemen. En een high five en nog een high five en nog een high five. Hoe ging het? Nou, zo fijn. Echt lekker. Ja, mooi. Mooi uitzicht. Gezellige praat naast me, dus het was hartstikke leuk. We gaan zo weer terug. Ja. Jullie hebben alleen maar lopen lullen onderweg. Ja, maar daar was 42 net te kort voor, hoor. Dus we gaan morgen weer verder. Wandelen? Met praten. Nee hoor, ja. Ging bij jou ook goed? Prima, ja hoor, lekker. Wie ben jij, waar kom je vandaan? Ik ben Elke en ik kom uit Middelburg. Oké, dus jullie hadden een thuiswedstrijd met z'n tweeën? Ja, wij hadden een thuiswedstrijd. En jullie hebben ook samen getraind voor deze wedstrijd? Ja. Was het de eerste keer? Ja, eerste keer. Jullie zien er hartstikke fit uit nog. Ja, we hebben het op het gemakje gedaan hoor. Nou, maar ruim op tijd binnen. Ja, dat is waar. Hoeveel zitten er nog achter je, denk je? Weet je het? Nee, ik heb geen idee. Wij hadden het idee dat we de laatste waren, maar dat is volgens mij niet zo. Dat is nog helemaal niet zo, want de mensen hebben nog een kwartier ongeveer. En dan moeten ze echt hier zijn. Nou, en dan word je zo ontvangen. Bloemen, champagne, alles. En ja, nou, proost hè, dames. Kijk, heel goed. Ja, hij is even leeg de straat, dus ik denk dat het echt de laatste deelnemers gaan worden. Maar een kwartier is er nog. En wat zou nou toch leuk zijn als dit jaar gewoon iedereen op tijd is. Dat zou toch mooi zijn. Ja, mooie plaatjes had Jan-Jaap het net over. Je ziet het hier, hè. De containerschepen komen voorbij. Een enkele loper komt ook nog voorbij. Ja, het beste is er af. Het is ze vergeven natuurlijk. Er kwam net ook nog een meneer met een uitlopershirt aan. Dat zijn de mensen die in alle edities hebben deelgenomen. Die krijgen een shirt van de organisatie met een mooie sjerp omheen. Met erop uitloper. Want ja, die hebben natuurlijk al zo'n enorme ervaring. En zoveel marathons in de benen, die verdienen wat extra's. Mensen die ook wat extra's verdienen, zijn de vrijwilligers die hier actief zijn. Want ja, zo'n evenement kan je natuurlijk niet runnen zonder mensen die hier hun vrije dag of vrije weekend voor opgeven. Meneer, mag ik u even storen? U staat hier voor het laatste stukje, want hier gaan ze zo naar beneden. Wat zegt u tegen ze? Ten eerste feliciteer ik ze, want ze zitten op 350 meter van de finish. En daarnaast zeg ik bij de mensen die ik zie dat ze niet zo makkelijk meer lopen. Dat heb je bij de laatste 1300 mensen. Zeg ik voorzichtigheid geboden, want je bent bijna bij de finish en ga niet vallen. Het is een gemeen stukje naar beneden. Hè? Dat is een gemeen stukje, steil stukje. En als je 42 kilometer in je benen hebt zitten, dan voel je dat. Waarom bent u hier vrijwilliger? Omdat ik mijn voorkeur gaat naar de Marathon Zeeland en ik ben ook een aantal keer deelnemer geweest. Helaas door een operatie kan ik dit jaar niet hard lopen. Maar ik hoop het volgend jaar weer mee te doen. En daarnaast heb ik 10 keer de wandelmarathon gelopen. Dus u kent het parcours heel goed? Ik ken het parcours, ja. Nu is dit natuurlijk de eerste keer zonder Lijn Lievens, hè, die overleden is, de organisator, de grondlegger van dit hele gebeuren. Hoe is dat voor de vrijwilligers? Voor de vrijwilligers, wij merken er weinig van. Alleen de sfeer is iets anders, maar we werken er weinig van. Gelukkig gaat het ook door zonder Lijn. Dat is goed te horen. Hier komt nog een mevrouw aan. Ja. We zien Maria. Maria, nog een klein stukje. Pas op, het is stijl. Ja, nog een... Ik ken al die mensen. Er was er net een mevrouw en die zei... Ken jij al die mensen? Ik zei, ja, die ken ik allemaal. Maar toen had ze in de gaten dat ze
een bordje hadden. Ja, want ze hebben allemaal hun naam op hun startnummer staan. Maar iedereen vindt dat toch, als je toegesproken wordt met je naam. Wacht u nog op de laatste? Wij wachten op de laatste en dan gaan we opruimen voor vandaag. Ja, ze hebben nog maar een minuutje of 10, 12. Klopt. Ja, de laatste komt er. We zien hem nog niet, maar of zij... Jullie weten dat wie de laatste is. Het is een mevrouw, heb ik gehoord. Een mevrouw. Mijn collega Michiel van der Velde was vlakbij er. Er zat nog wel een stukje te gaan. Aha, maar ze gaat er toch lukken. Binnen nog 10 minuten heeft ze. En dan, hoe laat is ze gestart? Misschien heeft ze nog 2 minuten de respijt. Netto-tijd, Netto-tijd, bruto-tijd. Dus misschien heeft ze nog heeft ze nog 12 minuten om binnen te komen. Kijk, nou, we wachten het af. Misschien gaan we ze zo nog zien, misschien niet. Het wordt hier steeds stiller op de boulevard in Zoutelanden. En de laatste lopers zijn onderweg. Mama said, don't give up. It's a little complicated. All tied up, no more love. And I'd hate to see you waiting. Had to have high hopes for a living. Shooting for the stars, but I couldn't make a killing. Didn't have a time, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling. I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Mama said, something for oddities, stranger possess. Ain't never wanna be the winning the novelties. Don't ever change, we wanted everything. Wanted everything. Stay up on that rise, stay up on that rise. Never come down, oh. Stay up on that rise, stay up on that rise. Never come down. Mama said, don't give up. It's a little complicated. All tied up, no more love. And I'd hate to see you waiting. They say it's all been done, but they haven't seen the best of me. So I got one more run, and it's gonna be a sight to see. Had to have high hopes for a living. Shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a dime, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling. I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Shooting for the stars when I couldn't make a killing. Didn't have a time, but I always had a vision. Always had high hopes. Had to have high hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling. I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Nog heel even hebben die laatste lopers om hier naar Zoutelanden te komen. En meneer de vrijwilliger die we net hoorden, die had het er al over dat dit laatste stukje, de Langstraat in Zoutelanden, dat het stiekem best wel steil en gevaarlijk is. We gaan het nu even proberen. Het is echt steil en het is glad. En je moet je voorstellen, als je 42 kilometer hebt hard gelopen. Cameraman Olaf Gideons en motaar Norbert Remijnse hebben er ook wat moeite mee. Want we gaan best wel hard. En het is ook nog langer dan je denkt. Je bent hartstikke verrast. En als je niet zo soepel op je benen staat na die enorme afstand, dan kan ik me voorstellen dat je hier nog even bijvoorbeeld kramp krijgt. Of